Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Jullie weer mee een rock en metal special. Straks de bands oppakken, Blade Crusher. En we beginnen met Stoffer Kom Scott.
Friestalige metal. Ja, dat helpt zelfs de Frieske top 100. Stoffelijk omschot. Geweldig dat ze de Friese taal safwitte te broeken. Straks praten we met de man nog een piepvol. En ja, ze zullen ik nog spelen. In ieder geval, het komen door een heel soort rock en metal. Onder andere deze band. Ik uit Friesland. Blade Crusher. Ja, te gekke band. Blade Crusher. Komt deze cd van u tussen in een, noem ik eens achterop, dus tussen de EP en de full length. En ik moet zeggen dat de platenbaas, die bij u hier in de studio zit, die ongelooflijk trots is op de band, Tamme. Want Blade Crusher, wat een band, hè? Ja, geweldig, jongen. Echt geweldig. Het straalt heel wat uit.
Hoe komt dit nog krijg je een demootje binnen? Of staan die man op een gegeven moment bij in de zaak? Hoe zit het nou? Nou, ik hier hun vorige project, dat hier al eens wat jet. En toen hadden ze hun namen verloren. En toen wie ik wel helemaal knetter ik eigenlijk op. En toen zei ik van, ik wil graag dat je hem het bij mij uitbrengen. En dan kan ik dat wat van voor je. En dan kun je wijzen voor u nog, hè? Ja, zeker. Ja, zo werkt dat, hè. Ja. Het ene, dat lokt het oren vooruit. Mooi is het best. Je hoort rock en metal, zware metalen special. Ik denk, dat mag ik altijd Tammer nog even vragen. Verderop in de studio nog het verhaal van Paul van Berlo. En natuurlijk Into the Grave. Er was wat platen mee. Ja. Welke ben leuk om even naar voren te halen in Tammer? Nou, we hadden diverse platen natuurlijk. Benzabuus op het label. En net al in het Nederlandse Friese. Want dit zijn jongens die komen uit Noord-Duitsland. Die hebben buus op het label. En dat is The Void Embrace. En dat is een prachtige death metal band. Dat baant aan de speaker, dat zal ik je vertellen. Ja. En mooi op vinyl. Ja, zeker. Ja, dat is zinwerig. Alles is vinyl, jongen. Dat is, CD is heel mooi. Ja. En dat komt ook wel weer om, ja, CD. Want alles gaat in golfbeweging. En dat soort van met die cassettebandjes en die door. Dat is, dat komt ook wel weer om, jongen. Ja. Maar ik verder? Ja. Dan hebben we Blade Crusher. Die is... Blade Crusher zeker. Exit. Dat hebben we correct. Dit is vers van de pers. Die is vorige week is uitgekomen. En dit komt uit Canada. Okay. Dit is een soort metalpunk. Hebben we hier. En ik ben een hele ervaren artiest met dat in Canada. En vooral in hun stijl. Komen die nou eens oer naar Nederland of Europa? Hopen dat ze oren hier komen. Ja. En dat we ze dan een tour om hier te kennen. Maar nog wat oren, ooibandjes en zulke dingen. Dat past er mooi bij, weet je toch? Ja. Meer releases hier van het Fries label, zet ik er maar even bij. The Big Bad Wolf. Ja, en dit is van een label uit Frankrijk. Want wie helpen? Ik wil orenmeisjes, wie helpen u en wie helpen hun. Dit komt uit Luik. En dit is een eenmansproject. En dit is black metal. Dan valt hij het gebit op de groen. Als dat je eerste wat die man kent. Dat is echt geweldig. Dat maakt meestal gewoon even. Dat zit online op Bandcamp of weet ik het wel. Zit het wel een echt geweldige band. Ja. Prachtig mooi. Komt er nog Fries materiaal via eruit? Jazeker, jongen. We hebben heel wat belangrijks, jongen. Du kent de Frisian Metal Massacre ronde. Daar ben 12 van. En nummer 3 komt er aan. Testpersing is vorige week goedkeurd. En daar komt op te staan, waaronder Incursion de Menta. Ik ga again het echte aardwerk. Dit is wat ik kreeg ga. En Atmora, nou die ken ik iedereen. Ja. En Incursion de Menta is natuurlijk, dat goes without saying. Dat ben de old school. En dit ben de jonge hondjes. En vandaar, dat is LP, dat is een keer Old Dogs, New Tricks. Had ik mooi betaald, dacht ik. Had al een datum net, wanneer het uitkomt? Nee, jongen, ik woer dat ik dat wist, jongen, maar vernieuw drukken, dat is... Grillig, hè? Ja, jongen, dat is kijk, zoals een vrouw bevallen maar. Doe is wel ongeveer, dan komt het, maar ken jij dat het kan letter, weet je? Ja, ik neem maar wat, jongen. Nog even kwart, er komt weer een planenbeurs, hoor. Ja, 21 mei, Iduna, Drachten. Gratis, vergeven de kerst rennen. Dus hartstikke mooi, komen, net stenen, hennen. Ja. Nou, druk er om met de metal. En zullen we even een bakje herriemeidje hier? Ja, dat kan helemaal niet, wel lekker doen. Oké, ja, want ik ben blij dat ze er binnen. En straks praten we een piep van mij, de man van Oppakken! Asus, praten we nog even met de man van Oppakken. Jawel, Jan Switters en zijn band. En dat zit ik met nadruk even, want er komt een benefiet toe van Jan Switters en Ernst Langhout en de hele club die daar wennen in Gouw. En het wie mooi te combineren, want ja, Oppakken en Hurde Klanken, dat past wel bij elkaar. Goed, daar straks het verhaal nog van. We gaan naar de volgende band. Hij heeft ook al even een nummer van Sjoen. Ze doen straks nog twee. Blade Crusher. En ik herinner even naar Stefan.
En ik zou je een dik zwet lezen, jongen. Ja, klopt. Ja, Is Grutte Pier. Grutte Pier. Ja, zou samen kennen. Maar volgens mij wie dat soort een beetje grutter. Ja. Wat voor rol speelt dat in je muziek? Of weer het meer even voor de act, zeg maar? Nou ja, ik ben wel van de fantasy boeken en dat soort dingen. En ja, zolang dat ik net over draken en orks en zo begin, dan kom ik er echt nog wel... dan kink het nog meisjes. Zeg maar. Accepteren de heerlijk Ja, dan. zeker. Maar ik de band voorstellen trouwens. Waar is mijn naam? Dit is Maurice, gitaar, Douwe, drums en Thijs, gitaar en Walter. Nog net heel lang bij elkaar, hè? Nee. We zijn begonnen voor corona. Maar ja, toen hier we een paar nummers en ja, toen konden we net spelen natuurlijk. Dus we spelen nou hier. Hoe bij elkaar kwam? Vanwege de muziek of kon je elkaar al? Ja. We komen al jaar, nou net al jaar, maar meer een beetje uit de hardcore zien. En ja, Ik dacht, je wil wel een beetje richting trash. ja, we willen eigenlijk een metalband hebben, want ja, dat is mijn roots wel een beetje. Dus ja. Dat klinkt ook al fantastisch. En dat liet je maar zo zeker een keer. Je hebt al een plaat uit, zeg maar. Ja, klopt. Bij Tamme. Tam Oosterhof, Big Bad Wolf Records, fantastisch. Ja, het zit een beetje tussen een EP en een full-length album in, hè? Ja, klopt. Het was eigenlijk het idee dat het een demo zou willen, maar we wilden dat net uitbrengen terwijl we net konden spelen. Dus ja, daarom ja, wie het eigenlijk alleen nog maar serieuzer en daarom is het dit worden. Ja. Had de metalwereld zich wat hersteld van de hele COVID-periode? Want het is vooral ten kostengang van een heel paar live podia. Meestal bij bands spelen je graag live. Kim daar wat van vernemen? Nou ja, ik weet het eigenlijk net. Ik denk nou dat het ja, dat meestal wel ja, meer naar optredens gaan dan daarvoor. En dat het echt vroeger is het hardcore, dat weer hardcore en metal. En nu is het eigenlijk een beetje alles trollcore. Wat tof toch? Ja, zeker. Dat mat ik. Joh, er werd zo'n hokjes, hou maar op, jongen. Ja. nee. Hoe screw je hem noemen trouwens in het Hoevenhok en dan maar beuken? Ja, gewoon klassiek. En ja, Thijs die schreeuwt hem praten. Dus, En een hoop lolmaatje dus. ja, zeker. Dat is echt belangrijk. Nou, ik ben blij dat je binnen. Jongens, welkom nogmaals. Ze zijn live hier in de studio. Blade Crusher.
on a skin-torn horse, as lifeless as its master. Now battered by greed and neglect, since mortal souls failed to prevail. Wielding shield and sword, galloping into vengeance. Soon the lands will be cloaked in darkness, for its name is Blade Crusher. Dat was hem. Ja, toffe band. Blade Crusher live hier in Noorderwind. Maar joh, het is een rock, een hudde metalen special in ieder geval. Je mag zo'n begin van het programma even jongen. Dus er zullen straks nog 2 nummers voor je spelen. Friestalige metalband. Ik hier er nooit meer op rekenen. Maar de winst toch niet eens. Maar een prachtig album heb ik nog. Ik had toen stoffelijk omschot. En harkzankjes van de Deer. Dat klinkt hartstikke mooi. En stoer. En dat is ook nog te gekke muziek. Dag Jurbe. Hoi, Willem. Stel even de band voor. Nou, uw zanger dat is Peter. Daarachter staat Roland, met de bas. Daar staat Arnold. En ik ben Gurbe. Ja, dat dacht ik al. Ja. Hoe ben je bij elkaar gekomen? En bij welk idee eigenlijk? Nou, Peter en ik gingen er al een lier als het zien wat denk ik. Ja, zo wat. Dat was toen al in de band, daar bracht hij er maar bij. En elk feestje, jongen, bier, la. Peter, maar ik ga een bandje brengen. Ja, la, val die hetzelfde weer. Ja, op een gegeven moment hebben we de knoop met gehakt. Toen hebben we bijzonder serieuze audities gehouden. Nou ja, dan had ik Arnold en Roland die in zich vrij laten aansluiten. Ja. Dat hebben we losgegaan gekregen van de corona. Goed, en wie vond ik ook duidelijk dan, de soort muziek spelen die je nodig doet. Want het is wat death metal, maar er zit ook nog wel een vleugje punk toch in, bij wijze van spreken. Ja, we gooien alles erover en wat we leuk vinden. Het maakt het je net zo voluit. Maak het uit en hol. Allemaal lekker klinkt. Ja, inderdaad. Ja, klopt, helemaal. Ja. Nou, ik ga even naar de jonger. Want dan komen we voort op die Friese taal. Waar van je kwam op het idee om het Fries te doen? Nou, dat is bandleider. Ja, hè? Keuren we, ja. Die staat voort in Holle dus? Ja, dat is vet in de planning. Ja. Zo wordt alles in Fries.
Ja, ik vind het fantastisch. Het hele album trouwens Friestalig. Hoe hast u dat schreeuwen of hij dat met z'n allen schreeuwen? Ik heb me eerst een schreeuwen, Peter had ik al flaten schreeuwen. Ja. Het meeste ik al kleer van de voren, ja, toen we losgingen de meesten. Ik moet het toch even weten, want is het oors om in het Engels of in het Fries te jongen op die manier? Makkelijker. Makkelijker? Ja. Ik zie het je voor in een Engelstalige death metal band en het wordt toch moeilijker om het te onthouden. Dit is makkelijker. Ja. Eerste album, debuutalbum. Je had er nou wat een project van maken, dacht ik, of niet? Ja, mooi hè? Hoe lang gaat het door om het ding op te nemen? Ja, net zo lang eigenlijk. Meestal noemen ze Lionel Clear dus. Ja. We hebben alles van tevoren opname en in de oefenruimte. Nou, dan later hebben we het in de studio hebben we het aanmixed. Dus ja, per een maand denk ik. Ja, komt vrij rap. Eenmaal een fantastische start gewoon. Je had geweldige recensies horen gekregen, lees ik op internet. En in de Friese top 100. Ja, ik nog. Ja, geweldig. Super. Hoe viel dat om tussen Pieter Welkens en Gurben Douster heen te staan? Ja, daar ben ik wel grootskop. Ja. Ik vond het wel verrassend. Ja, wel, ik wel. Je moet dat zelf verwachten. Ik bedoel, het gaat nou best snel al, ja. Oh, we willen stiekem wel een beetje reclame maken natuurlijk. Maar Ja, nee, maar toch. ja, ik gaat hartstikke best. Voordat we wat spelen gingen, weet ik hoeveel shirts we verkocht in. Dat gaan we allemaal. Dat is hartstikke mooi. En optreden, ja, lekker terug. We hebben maar net heel volle steden, maar wat we die hebben hartstikke leuk. We hebben bijvoorbeeld mijn master in Den Haag spelen. Stonehenge die daar is op de planning. In september hier nog wel een feestje in Walwerk. Keihut. Weer lekker. Lekker terug in. Ja, daarom. Al een plan van het tweede album of niet? Dat gaat nog wat erop. We zijn wel met nieuwe nummers ondergaan. We hebben al nieuwe nummers, maar dan moeten we het bij natuurlijk. Ja. Nee, en deze zit als een hoes trouwens. Yes. Hartelijk dankjes van de deer. Prachtig album. En dat ik nogal hier in de Friese taal. Stoffelijk omschat. Waar is op de bandnaam aan trouwens? Ik ben Gurben Wijner. Ja, sorry. Dat is creatieve brein, jongen. Ja, klopt, ja. Dat is de voor in de holle. Stoffelijk omschat. Nee, niet direct. Nee, we hebben alleen nooit toch. Maar op een gegeven moment winnen we er vrij snel uit. Dat kwam oorlogs in, dan maar op Friesland vanzelf. En dan vinden we een stoffelijk omschat van. Dat past precies natuurlijk. Dat hebben we maar verkozen. Ik vind het gek dat je er bent, jongens. Wat noem ik hem doen? Wij gaan Ondiep Graaf doen. Live in Noorderwind. Stoffelijk omschat.
Friestalige metal, waar hier dat op hier verlien voorspellen doet. Stoffelijk omschot. Tof om de man hier in de studio te hebben. En ja, mooie cd. Ik harkzankjes van de Deer. Is wat te streamen en dan kun je het natuurlijk nog wel bestellen. Dus bij deze. Het komt er weer aan, het festivalseizoen. De eerste binnen alweer West. Maar ik ben natuurlijk wel heel benieuwd hoe het komt met Into the Grave. Dan nodig ik gewoon Paul van Berlo uit. De founding father van het fantastische metalfestival hier in Ljouwert. Paul, hoe is het met jou, jongen? Ja, goed hoor. Ja? Ja. Eerst maar even door de muziek en de metal. Als je nog mooie metalplaten kocht de laatste tijd? Oh, ik koop aan de lopende band mooie metalplaten. Gisteren nog een gekocht, want ik had een showtje in Eindhoven. En daar speelde een bandje Sum of R. En nou, dat vond ik heel leuk en daar heb ik een plaat nou gekocht. Ik wou die plaat kopen. Maar mijn PayPal deed niet wat ik wou. Dus toen zei ik van, kennen we ook... hij zei, joh, als je 3 drankjes voor ons koopt, dan krijg je die plaat. Dus toen hebben we nog een tijdje staan ouwehoeren en kletsen. En die plaat. Toen kreeg ik er nog een plaat bij. Dus ben ik weer 2 platen rijker. Ja, precies. We kennen iemand, die natuurlijk vanwege het festival Into the Grave. Hoeveel festivals doet dit hier in totaal trouwens? En hier organiseren wel meer, hè? Nou, ik denk dit jaar een stuk of 6. Ja. Into the Void doen we natuurlijk. Ook hier in Leeuwarden, maar ook in Eindhoven. En in Eindhoven doen we ook Dynamo Metal Fest. En eerder dit jaar hebben we al gedaan Welcome to Hell. Dat is een trash festival. En we hebben Prognosis gedaan. Dat is een prog festival. Ja. Maar allemaal metal. Allemaal metal, ja. Ja, dat is nooit boeten, denk ik. Hè? Nee. Dus dat hebben we wel eens geprobeerd. Maar daar kwamen we eigenlijk van terug. Zo van, nou ja, we houden gewoon van metal. Laten we gewoon ons bij metal houden. Want dat vinden we leuk en dat kennen we. En dan... Ja. Wat heb je nog wel zo waarom bijvoorbeeld zo'n City Rock weer om te hellen, of niet? Nou, dat is eigenlijk precies de reden dus waarom we dat dan niet doen. Ja. Precies, ja. Dus, te gematigd. Nou ja, dat heeft toen ook veel geld gekost. En dan word je er ook niet happig op. Nee. Ja. Into the Grave. Into the Grave. Wie er een prot op tournee? Wie er een prot te kiezen voor jou als programmeur? Dit jaar was het heel makkelijk eigenlijk. En kon je ook goed onderhandelen. Want er was, iedere plek konden we wel 4 bands krijgen. Dus dat is ook wel eens anders. Ja. En dus ben ik ook best tevreden. Of eigenlijk heel erg tevreden met deze line-up. Want er zijn heel veel mooie bands. Ja. 3 dagen weer? 3 dagen, 2 podia. Ga je daar nog goed twijfelen om het misschien een lietsere vorm te doen? Of juist volle bak en uitpakken? Ja, dat is altijd een beetje het dilemma waar je mee zit. Hè? Aan de ene kant zeg je van ja, klein is gezellig en overzichtelijk en goedkoper ook. Sommige mensen vinden het ook leuker op 1 dag of 2 dagen. Ja, weet je, ik zeg, kijk, dat podium staat er. Voor allebei die podia staan er. Er is zoveel aanbod en er zijn zoveel leuke bands, weet je wel. En dan wil je die eigenlijk ook een plek geven of zich laten presenteren. En dus dan, ik zou ook wel een week een festival kunnen doen met 4 podia of zo. Weet je, dat krijgen we wel vol. Ja. We doen eigenlijk heel weinig met prog. We doen ook heel weinig met black metal. Ik zou wel graag een tent willen waar je dan black metal in kan programmeren. Want dat doen we eigenlijk niet, omdat het is overdag. En ik vind het heel raar als je... Vorig jaar hadden we Dark Funeral. Ja, het zag er toch een beetje raar uit, vond ik, weet je wel, met die corpse paint. En het was hartstikke warm, die mannen stonden te zweten, het liep allemaal uit, die smink. Ja, dat moet in het donker. Ja. Dus als je een tent hebt, kun je daar meer doen. En we doen ook weinig met prog, daar zou ik ook gerust... dit jaar hebben we al vrij veel stoner. Ja, daar kan ik ook wel, doe ik al een heel festival mee. Daar kan ik wel een podium mee vullen. Ik kan onmogelijk al een naam nemen, maar pik er even een hechtepunt uit. Tenminste, Monster Magnet en Clutch. Hè, als het dan gaat over die... en Earthless, als het dan gaat over die stoner. Dat zit ook allemaal bij elkaar op 1 dag, geloof ik. Nou ja, en Monster Magnet, wel een van de grote namen, natuurlijk. Ja, zeker in die scene. Maar kent iedereen natuurlijk wel. En Testament en Exodus op zaterdag. Oorspronkelijk zou dat de Bay Strikes Back package zijn. Ook nog met Death Angel. Maar dat kwam dan weer helemaal niet helemaal uit. Dus het lag weer ingewikkeld. Goed, maar Testament Exodus. En er staan natuurlijk genoeg trashbands bij. Amorphous, dat is dan wel meer in de prog hoek. En Ginger, de headliner op zondag, die vooral echt iets van nieuw is. Hè. En uit de Oekraïne doet het ook, is ook populair. Dus je bent heel erg hard gegroeid de afgelopen jaren. Dus, Had die hele muziekwereld, tenminste wat de metal betreft en de tournees, zich dus weer wat hersteld van alles? Heel wisselend. Sommige dingen gaan heel hard, maar heel veel dingen gaan ook matig. Wat je wel merkt is dat mensen... heel laat tickets kopen. Dat het ook nog niet hetzelfde is als voor corona. Wat op zich logisch is, want en er is heel veel, maar dingen zijn ook allemaal hartstikke duur geworden. Dus mensen maken meer keuzes. Maar Agda en de Munnik, die verkopen dan in een kwartier 5 keer
de Ziggo uit of weet ik veel wat het was. En andere dingen, daar loopt al moeizaam. Ja. Goed. Plat vermaak doet het goed, Willem. En metal ook nog steeds, toch? Het leeft nog? Is het Het kan wel wat beter, hoor. Ja? Kijk, het is natuurlijk een niche. Hè. Wij vinden het wel leuk allemaal. Maar, en in mijn wereld bestaat natuurlijk voor het grootste deel uit metal. Maar laten we eerlijk zijn, de meeste mensen zitten thuis niet naar metal te luisteren. Nee. En Metallica is dan, dat kent iedereen natuurlijk wel. Die doen dan 2 keer de Amsterdam Arena. En dat was ook niet vol trouwens. Maar ja, weet je wel, metal is gewoon een klein hoekje. De spreekwoordelijke golfbewegingen, hè? Ja, nou, die omhooggolf die mag voor mij wel weer komen, hoor. Gaan we regelen. Ja. In ieder geval, Into the Grave. Vafkip is altijd los in ieder geval. Ja. Volgens mij is het wel kaart van volgend jaar keep je of binnen. Nee, volgend jaar doen we eerst dit jaar. Ja, je bent altijd heel petit namelijk. Over een week of 4 is het al. Ja, het gaat ja. En vanaf morgen kun je ook kaartjes kopen bij Tamme en bij Henk en bij... zeg eens hoe die heet van King Kong. André. André, precies. Ja. Dus, of Nico. En dus dan voor de mensen die echte kaartjes willen, kan dat daar. Ja. Dus kom goed. Er zijn ook altijd liefhebbers voor. Mooi dat er is. Into the Grave. Leouters, nog een paar weken. En de kaartjes nogmaals binnen en online wordt te krijgen. Of even bij de platenschaak. Die krijgt even neer binnen. Dankjewel. Graag gedaan. En week in terug. Mij een fantastische band. Oppakken!
Dag, oppakken met die zooi. En dan nog één nummertje hoor, jongen. Dan ben je van ons verlost. Ja, Hasbands en Hasbands. En dit is erin, ja? Oppakken. Jawel, fantastisch. Met z'n trein en eindelijk kijk met z'n fjouweren. Ik wil net zeggen, alles om Jan Switters eruit, maar wel een hele protte. En het is een beetje de aanleiding om hun uit te nodigen voor deze rock and metal special. Want ja, Jan Switters is natuurlijk een van de bewoners van de Boerenpleert. De nijste in ieder geval van het hoes bij Ernst Langhout in Gouw. Daar gaan we al hier in de fik op. Oppakken, Silde Spielie. Jan, even kwaad, want we hadden het verhaal al uitgebreid op de radio. Maar hoe is het bij jou? Het ging goed. Mooi. Ja.
Lekker spelen weer. En je lekker een bak herrie en dat verzette zin waar je mee. Ja, wie zal mij oppakken alweer op paard, West of net? Nou, we hebben nog net te spelen. Dit is de eerste keer weer. Dus het was wel even weer wennen naar die tietjes. Maar want ik heb een pot aan de hollen. Dan moet de soundcheck ik net zo als ik het woer. Want alles weer wat in 100 natuurlijk. Hè? Dat heet je dan met van alles. Maar het staat als een hoesman. Maar ja, als alles goed het doet, hè, dan ramt het best. Stel even de band voor. Dit is, nou, ik begin even bij de echte band. De drummer. Dat is onze Martin Apeldoorn, hè? Oftewel Boer Biet. Boerbiet? Ja, Meindert van der Werf, oftewel Mier. Ja. En hier hebben we onze gastzanger, en dat is onze bedenker van de naam, want die stond altijd bij Bolwerk altijd vooraan te schreeuwen, oppakken. Ik dacht, die moeten we even, die naam vinden we zo mooi. Dit is Peter Wallon, oftewel Skunk. Daarom heet het nummer ook Skunk. Ja, prima. Ik moet even naar hem aan, want hij zit hier net voor niks bij een peer cd's in de hoorn. En die is van Kadaverbak. Ja. Fantastische band trouwens. Ja, wees. Maar hier zit nog een verhaal achter deze cd. Zeker. Nou ja, dit is hier een 30 jaar verliezen dit opname in Bolwerk. De Jan wie is gitarist. Je het verdomd snel al hier. Ja, het tiert wordt geen skoft, zeggen ze dan. We worden keel. Een Jan detail van de cd is dat een week voordat dat hij uitkwam, stapte Jan uit de band. Nou, dat is hem verjoend. Dat geldt al hier niks. Best een dwarsbongel. Ja. Kijk, niks aan mij, jongens. Ja. Het is hem net altijd met zin. En, maar daarom, denk ik, heb ik meer dan 100 van die dingen nog op zolder lezen. En, nou, Jan weet het net, maar ik wil die bij de benefieten wil ik die te keer aanbieden. Ja. En zodat er weer wat geld in het potje komt. Mensen, neem even een tientje extra mooi naar je weekensneun. Ja. Dan kan je van mij een cd-keepje en dan kan dat in de pot. Helemaal super, man. Ik ga even naar de oren bij de heren. Jongens, oppakken. Wat is de band van Jim? Uitleven, oefenen of echt spelen en on the road? Het is een mooie tijdverdrijf voor de snijte morgen. Ja, precies. Ons dan alleen maar op die berg te slepen met de snurk. En nou is het nog echt wat het was natuurlijk. Dus, ja. Jij er in dit soort bands zit? Jawel, we hebben voorheen Meurdering gezeten en wat allemaal Loco's en Nostra en zo. Het is een beetje gymnastiek, hè? Je blijft er mooi slang bij, weet je wel. Ja. Dus, ja. Maar altijd wel in de heavy sferen dus? Ja, je moet wel wat te doen hebben achter zo'n drumstel. Wat ben je plan mee oppakken? Wat wil je? Nou, we hebben natuurlijk eerst die 2 benefietconcerten van Jan natuurlijk. En natuurlijk hier van Ernst en de Vierten. Maar ja, die komt dan de Snijs daarna pas in de bal. Een beetje horen muziek, een beetje open, een beetje de poster en het erachter. Ja, met een beetje aandacht, ja. Want, ja. En daarna dan, Jan die heeft natuurlijk zijn studio niet meer. Maar er is een knaap die heeft hem al aanbeen van nou, als er wat studiowerk heeft, dan kon ze maar gerust bij mij zien. Maar dus kennen wij ze, ja. Wat zei je, Jan? Dan geven wij maar in conclave dat wij daar even opnames met je kennen. Ja, dus er komt plaatwerk. Ik brek er even tussen. Sorry, we zijn bezig. Zo, hij stopt samen, ja? Hij kent het later, nou al die nog steeds net. Nee. Lekker de herrie, Jan. Ja, prachtig toch? Ja. Worden we ooit volwassen, tekst? Ja, ik ben nog steeds 18. Ja. Blueweg, hè? Ja, absoluut. Zes over direct al hier uit. Ja, absoluut. Ja, ik wil. Dames en heren, oppakken! En dat wordt nu aangeboden door... Oh ja, deze werd ons speciaal aangeboden door Vladimir Poetin. World's biggest asshole. Yeah! Ben je? Ho! 1 overhouden! 1! Hoeveel heb je er nog? Oh ja, hij er nog 1 hoor. Bim bam boom.